You know the song that goes like... Heb je dus steeds nou te wachten op de fysiotherapeut? Ja, klopt. Ja, ik het even een keer met je verlies. Dus. Maar dus ja. Ja? Daar gaan we naar binnen. Oké. De duistere gang naar de trainingshal wie wat minder leuk de laatste tijd. Want Epke kampt met een schouderblessure. En dus behandel je. Ja, ik heb nu gewoon veel meer gedaan dan de laatste weken. En nog steeds niet echt extra pijnklachten of zo. Shirt uit. Ja. Gaan we kijken. En ik heb er wel iets bij. Dat is mijn kuit. Daar heb ik wat last van. Ik ben er altijd mee bezig. Dus dan krijg je ergens les van die polsen. En dan is het wat minder intensief voltige bijvoorbeeld. En dan de oortassen wat meer. En dan krijg je soms daar wel les van. Maar hoe het algemeen mijn liedste ding is, kan het dan behoorlijk goed mee werken. En soms, als het pech is, dan kan ze wat langer bij je blessure zitten. Jij geeft even weer aan, hè, als je hem voelt. Mm-hmm. Ja. Daar zit ik weer op. Ja. En wat doe je dan nou, Peter? Nou, we masseren nu de spieren wat uit. Ja, want goed, wat de jongens doen is toch eigenlijk structureel overbelast, hè, tijdens een training, tijdens een wedstrijd. En zij zitten zeker met bepaalde oefeningen in de ringen. Dan vragen ze bewegingen en bewegingsuitslagen. Ja, die kunnen wij niet maken. Hè. En op het moment dat er toch vermoeidheid is of wat concentratieverlies, dan komen ze toch in houdingen terecht van, die wel heel belastend zijn voor het gewricht. Ik heb dan de laatste weken heb ik heel rustig aan getraind. Om wat te voorkomen en eigenlijk te zorgen dat die schouderblessure gewoon helemaal fit ging. Nou ja, die klachten die blauwen toch nog wat lichtjes. Maar dat hier verhinder ik. En toen als ik toen fit ging, toen kwam de klachten weer behoorlijk waarom. Dus. Maar na die uitslag van de orthopeed heb ik toch vorige week wat meer gedaan. En tot nu gaat het nog steeds goed. Dus als het zat terug gaat, dan is het echt super wezen. Ik denk dat als je praat over topsport in het algemeen, hè, dat is zeker op jonge leeftijd, is dat heel belastend voor een lichaam. En turnen is denk ik daar wel een vorm van die dat toch wel heel erg met zich meebrengt. En nu zit er volgens mij aan de zijkant ergens een spier of zo die nu nog irriteert. Jij geeft aan als je hem voelt? Ja. Maar daar begint hij. Daar begint hij. Ja. We zijn nu 2 keer 2 uur per week zijn we bij hun in de zaal. Dus daarmee hebben we de boel wel veel meer onder controle. Veel meer de vinger aan de pols en we kunnen veel eerder zeggen van nu even gas terugnemen. Dat gaat altijd in overleg met de trainers. En soms gaat dat wel eens een beetje hard tegen hard, is misschien wat zwaar uitgedrukt. Maar over het algemeen komen we daar wel uit met z'n allen. Nou, viel het wel wat soepeler, Epke? Nou, zullen we zo meteen even kennen? Ja, ik weet het nog net. Maar blessures is net het enige dat Epke dwaande houdt. Er kwam het bericht dat het vakboen NL Sporter vraagtekens zette bij de nominatie van Epke. Dat weer wel even schrikken. Ja, verder ik die regels die zoen, dacht ik, ze zullen vast wel een punt hebben, want zo'n vakbond die gaat net samen een briefscore. Maar dat rint mij een sisser. Nou is er trouwens weer onduidelijk eens hoe het al meetmomenten wat betreft het vormbehoud. Dat wie in de 4 en nou in een 2. Er is nog wel contact over inderdaad. En ook komen er mee. Of wij zetten Gerard daar een gesprek over met de bond. Dus, Want wat wil je hem graag? Wij willen graag een stuk of 4 wedstrijden lauwer dwan. Als moment. Als meetmoment inderdaad voor de vormbehoud. En lauwer dan 2. Alle reden dus voor Epke en het team om de holle er goed bij te houden. En dus kan dan een vakboen en als sporter handig wezen. Ik heb hier de brief op de post voor het aanmelden. Ja? Dus binnen een week ben ik misschien glid.